De Zeeuwen hebben van zich laten horen in Den Haag. De voorwaarden om eventueel 2 nieuwe kerncentrales te bouwen in Borselen kan niemand over het hoofd hebben gezien. De Zeeuwen zitten scherp en hoog in met die 39 voorwaarden. Maar of het kabinet ze ook nakomt, dat zometeen en verder in deze uitzending. Bodemonderzoek naar stoffelijke resten. En wat er is ingesproken in deze telefooncel. Goedenavond. Demissionair minister Rob Jetten kan niet beloven dat het Rijk zal voldoen aan alle eisen die Zeeland en Borselen stellen aan de komst van 2 nieuwe kerncentrales. Hij zei alles wel serieus te nemen, maar geeft geen garanties dat er ook geluisterd wordt naar de Zeeuwen. En dat zal misschien een tikje teleurstellend zijn geweest voor de hele bus mensen die vanmorgen die voorwaarden kwam afgeven in Den Haag. Ongeveer 50 Zeeuwen vertrokken vroeg vanuit Heinkensand. De gemeente heeft een groep van inwoners, dorpsraadleden en experts voorwaarden op laten stellen voor eventuele komst van nieuwe energieprojecten. Zoals bijvoorbeeld nieuwe kerncentrales. Die eisen, samen met de eisen die de provincie heeft opgesteld, zullen vandaag worden aangeboden aan de minister. Ik hoop op een positief resultaat daar waar het gaat om die voorwaarden. Dat zullen we vandaag nog niet precies weten, maar dit is wel een stap in het hele traject. En we gaan de minister vandaag ook vragen om voor de zomer met een reactie te komen op die voorwaarden. En dan ga ik er ook vanuit dat we daarna gaan zien dat we ook serieus genomen worden. Een paar maanden geleden was demissionair minister Rob Jetten te gast bij de Bosselse voorwaardengroep. Hij kreeg daar een puzzel overhandigd waar 1 stukje ontbrak. Daarmee wilden we eigenlijk zeggen, we zijn nog niet klaar. We komen ook naar u toe en dan maken we de puzzel compleet. Nou, vandaag zullen we dat ook zien, maar dan ook met grotere puzzelstukken. Want wij vinden dat je niet kunt ontwikkelen zonder dat je de voorwaarden van de omgeving ook op een goede manier weegt en betrekt bij alles wat je doet. En dat moet dus een puzzel zijn die op een goede manier in elkaar valt. En wij zijn met elkaar ook een puzzelstuk. In een zaaltje vlak bij de Tweede Kamer worden de eisen van de provincie Zeeland en de Bosselse voorwaardengroep overhandigd. Dat pakket bieden we graag vandaag aan namens Zeeland. Nogmaals, in de stellige overtuiging dat het kabinet, welk kabinet het ook is, daar ontzettend verstandig mee omgaat de komende tijd. De Zeeuwen zitten scherp en hoog in met die 39 voorwaarden. Ik kan niet beloven dat ik ze allemaal precies zo kan invullen zoals ze nu zijn geformuleerd. Maar ik beloof iedereen wel dat ik het echt bloedserieus neem. En dat we echt gaan kijken hoe we hier zo goed mogelijk invulling aan kunnen geven. Het klinkt heel mooi, maar ik ben toch heel benieuwd na de zomer, als er gereageerd wordt, wat er daadwerkelijk van terecht komt. Ja, ik heb hoop. Dus dat betekent dat we de komende maanden met elkaar aan de slag moeten om te kijken hoe beperken we de overlast tijdens de bouwfase, hoe beschermen we het Zeeuwse landschap en hoe zorgen we ook echt voor investeringen in de regio, zodat de regio er ook beter van wordt. Vanaf volgende week wordt hier in het water bij Domburg gezocht naar de stoffelijke resten van vermiste Amerikaanse militairen. Dat doen ze op 450 meter uit de kust op 8 meter diepte. De Amerikanen zaten in november 1943 in een vliegtuiggas dit, een B-24 Liberator, toen ze boven Domburg beschoten werden door de Duitsers en neerstortten. We gaan met duikers naar beneden en die gaan we met een soort stofzuiger de waterbodem uitgraven en dan gaan we het uitgegraven zand onderzoeken op indicaties van aanwezigheid van menselijke resten. En mochten die gevonden worden, dan gaat een Amerikaanse dienst verder met de identificatie. 2 weken lang stond er een groene telefooncel in het centrum van Middelburg. De bedoeling van initiatiefnemer de Zeeuwse Zorgconnectie, ZZC, was dat 60-plussers adviezen zouden inspreken over hoe je gezond en gelukkig oud kunt worden. Vandaag wat het heeft opgeleverd. De telefooncel is zo'n 100 keer gebruikt. Maar niet iedereen begreep hoe je een boodschap moest achterlaten. Daarvoor stap je naar binnen, bel je dit telefoonnummer en spreek je een advies in. Maar de telefooncel staat midden in een uitgaansgebied. Wat betekent dat op de zaterdagavond voicemailberichten worden ingesproken met een dubbele tong. Zorg is echt belangrijk en zo. En een biertje drinken op z'n tijd. Goed naar links en rechts voordat je oversteekt. Nou kijk, je moet eigenlijk gewoon je leven leven. En niet te veel drinken, niet te veel drugs. Dat doe ik namelijk ook nooit.
Nou, toi toi, joejoe. Er waren ook ouderen die iets inspraken, zoals deze mevrouw die alvast een verlanglijstje doorgaf. Wij zouden het heel fijn vinden om een heel mooi, ruim appartement te hebben, inclusief een garage en inclusief een mooi balkon. Ongeveer 1/3 van de ingesproken boodschappen was serieus en daar gaat de ZZC mee aan de slag. Heel veel adviezen gaan over naasten. Dus over dat de mensen om hen heen toch wel heel erg belangrijk vinden. Vanaf morgen staat deze telefooncel op meer plekken in Zeeland. In Tholen, Sluis, Hulst, Zierikzee en Terneuzen. En zojuist is in Middelburg de allereerste mini-mosselboerderij te water gelaten. De drijvende boerderij is ontwikkeld door offshorebedrijf Oos uit Seruskerken. Ze willen er uiteindelijk mosselen mee gaan kweken op de Noordzee. Ik wens u een behouden vaart en een succesvolle opbrengst toe. Ja, en onze verslaggever Erik Holm die was erbij vanmiddag. Erik, hoe was het? Ja, bijzonder. Het is eigenlijk weer een stap op weg naar de realisatie van die eerste grote mosselboerderij midden op die grote Noordzee. Zo'n 3 jaar geleden zijn ze begonnen met dit project. Niet aan de keukentafel, wel aan de tekentafel. Vorig jaar hebben ze een klein schaalmodel uitgebreid getest in een bassin bij Deltares in Delft. En naar aanleiding van die resultaten hebben ze dus nu deze mini-mosselboerderij gebouwd. En is het tijd voor de volgende fase. Deze testunit die wordt dus naar Borselen toegesleept. Daar wordt die verankerd met de ankers en dergelijke. Er worden een 5-tal longlines aan bevestigd van 200 meter lang, waaraan de mosseltouwen komen te hangen. En daaraan wordt dus het mosselzaad wordt ingesokt, waarna de mosselgroei kan gaan doorzetten. En dan gaan we kijken de komende tijd van ja, hoe ontwikkelt zich dat? Dat is namelijk één van de belangrijkste redenen waarom ze deze mini-mosselboerderij hebben gebouwd. We willen natuurlijk ook op zee testen wat de effecten zijn op het systeem. We willen de mechanische eigenschappen daar testen. En we willen ook gaan kijken op die locatie waar we gaan liggen in de windpark van Borselen, hoe de ontwikkeling van de mossel daar is. Volgens Oos kan de ontwikkeling van deze mosselboerderij in de toekomst een positieve bijdrage leveren aan de maatschappij. Als je gaat kijken, denk ik, ook in de voedseltransitie, waarin men meer van vlees naar vis wil, naar seafood wil. Ja, wat gezond is natuurlijk en minder CO2 veroorzaakt ook, is dit een hele mooie oplossing om zowel en de multifunctionaliteit in de windparken te vergroten, als een gezond product te kweken. Ja, maar Erik, wat vinden de mosselvissers hiervan? Nou ja, ik kan dat in 1 woord samenvatten. Afwachtend. Niet negatief, wel sceptisch. En ze kijken liever een klein beetje de kat uit de boom. Wat gaat er de komende jaren gebeuren? Ja, en Oos vindt dat natuurlijk ontzettend jammer. Want volgens hun is dit concept wat hier achter me ligt, biedt gewoon heel veel kansen voor in de toekomst voor de mosselkwekerij. Ja, en nu gaat deze mini-boerderij dus naar dat windpark op zee. En wanneer is dan duidelijk of het werkt? Nou ja, de komende weken wordt hij verscheept naar windmolenpark Borselen 3. Daar blijft hij 2 jaar liggen en daar gaan ze hem testen. En doordat het platform hier achter me in de zee kan zakken, komen die mosselen ook veel dieper te liggen dan bijvoorbeeld in de Oosterschelde of in de Waddenzee. Daardoor hebben ze ook veel minder last van stroming, hoge golven en zelfs stormen. Nou, na 2 jaar wordt alle data verzameld. Mocht dat positief zijn, dan kan er uiteindelijk gestart worden met de bouw van de definitieve grote mosselboerderij. En die kan dan hopelijk in 2028 in gebruik worden genomen. Dankjewel, Erik. Het was best een mooie dag. Heel wat zon, 14 à 15 graden. Vanavond dan raakt het bewolkt. En morgen moeten we eerst een grijze dag met lichte regen doorkomen, maar de dagen erna zijn beter. De temperaturen gaan omhoog en het wordt vrij zonnig. Naar aanleiding van het nieuws over het hoge aantal kinkhoestgevallen in de provincie kwamen er reacties binnen van mensen die kinkhoest hebben gehad. Niemand wilde voor de camera, mensen wilden alleen anoniem hun verhaal doen. En dat vind je bij ons in de app en op de website. En daarmee zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu.
Een hele fijne avond.